Lipdub. Een hype op internet en nu ook op tv. Een hechte groep mensen maakt een speciale videoclip die zonder onderbreking opgenomen moet worden. En die Lipdub wordt een verrassing voor een bijzonder persoon. Deze aflevering een zeer bijzondere Lipdub. Dr. Pieter Wismans van het Rotterdamse Havenziekenhuis wil een Lipdub maken voor zijn patiënt en vriend Nikos de Wit. Nikos is een 40-jarige Griekse god die meteen na zijn geboorte werd geadopteerd door een Nederlands gezin. Nikos was altijd wel een makkelijk jongetje. Die niet snel dwars was of lastig was. En hij kan je dus ompraten. Het is natuurlijk wat dat betreft ook, daar kan je niet boos op blijven. Want hij heeft er altijd wel een verhaaltje of hij heeft er altijd wel een smoesje bij. Ondanks zijn nuchtere Hollandse opvoeding voelde hij al op jonge leeftijd zijn mediterraanse temperament opkomen. En werd Griekenland erg belangrijk voor hem. Nou, we hebben met elkaar gemeen dat we allebei Grieks zijn, geadopteerd. En dat we allebei, en dat is wel bijzonder, in Griekenland hebben gewoond. Dus dat is heel zeldzaam, dat maak je bijna niet mee. Hij voelt zich ook echt zowel Nederlands als Grieks. Hij doet heel veel Griekse dingen. Als je zijn voordeur ziet, daar staan 2 dolfijnen op, want dat is Grieks. En hij heeft heel veel vrienden, Grieks geadopteerde vrienden. Ja, we hebben elkaar leren kennen door een televisieprogramma wat vorig jaar in Nederland werd opgenomen door een Griekse filmploeg voor een Grieks televisieprogramma. Diezelfde avond dat ik hem ontmoette zijn we doorgezakt met z'n tweeën tot midden heel vroeg 's morgens. Ja, en daarna zeiden we gaan op vakantie, we gaan naar Athene. Dus we hebben meteen een vlucht geboekt en 10 dagen later zaten we in Athene met z'n tweeën. Zo'n onbezonnen leven kan Nikos niet altijd leiden. Sinds 20 jaar is het duidelijk dat er iets aan de hand is met hem. Toen zei hij dat hij zo moe was 's avonds. Ik dacht, kom op joh, je bent 20, schiet op. Weet je wel? En hij was zo moe en hij had 's nachts zo getranspireerd. En ik dacht, ja, dat doen we allemaal wel eens. Maar toen ging ik op een gegeven moment bij hem thuis kijken en dat matras was door en door nat. Dat was echt niet goed wat er aan de hand was. Zijn ziekte kenmerkte zich vanaf het begin door het ontstaan van abscessen. Dat zijn met pus gevulde ruimtes. En hij was daar buitengewoon creatief in. Hij had dat in lymfeklieren, in zijn milt, in zijn lever, in zijn wervelkolom, anywhere. Wij noemen dat een auto-inflammatoire ziekte. We gaan ervan uit dat het een proces is waarbij dat immuunsysteem doet alsof er oorlog is, maar de vijand er eigenlijk niet is. Hij moet voortdurend allerlei pillen gebruiken, waardoor hij dik en onooglijk wordt, waardoor hij nare andere bijwerkingen heeft. Kortom, niet precies het leven wat je een jonge Griekse god toewenst. Zoals hij wel schrappend zegt, de gynaecoloog hebben we nog niet gehad, maar de rest hebben we allemaal al gehad. En daarom wordt de Lipdub opgenomen in zijn eigen ziekenhuis. Aan regisseur Marco Grandia de schone taak om in de smalle ziekenhuisgangen een swingende Lipdub te regisseren. Toen we hier voor het eerst kwamen in het ziekenhuis, toen was ik aan het bedenken, oké, ik wil iets doen, maar ik wil niet dat het te zwaar is of te ziekenhuis of te negatief. Dus toen dacht ik van, het is wel leuk om hetzelfde te doen als wat ik 6 jaar geleden een keer heb gedaan met een videoclip van Kane. Met memespelers met zwarte pakken aan tegen een zwarte achtergrond die allemaal dingen beet hielden, waardoor het leek dat het zweefde of eigenlijk leek het alsof het in de computer was gedaan, in de montage was gedaan, maar het was allemaal echt. En ik zag de gang en ik had zoiets, het is wel leuk om te proberen mensen in witte pakken neer te zetten, die dan met grote borden heen en weer bewegen. Leuk. We zijn er ergens goed in. Ooit. Yes. Nou, drinken. We hebben gekozen voor Let Me Entertain You van Robbie Williams. Een klote nummer. Oké. In het nummer zitten een aantal verwijzingen die heel goed op hem van toepassing zijn. Deze track past wel omdat hij ook echt een entertainer is. Nou, dan is dit wel een goed nummer. Als patiënt is hij geliefd. Hij krijgt zeker top entertainment in ieder ziekenhuis. Hij beproeft de dokters tot in hun uiterste kunnen. En dat is een soort wederzijds verbond dat we hebben. Dus in die zin is Let Me Entertain You wel een beetje cynische benaming van wat Nikos in het ziekenhuis allemaal meemaakt. Let me entertain you. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Woo!
Kijk nog eens naar jezelf in de spiegel. We hebben een beetje een verhaaltje gemaakt eigenlijk. Hij komt het ziekenhuis binnen, daarna gaat hij onder narcose, dan rijden we een zwarte tunnel door, dan krijg je de operatie. Op het laatste hebben we gepland, ik hoop dat het goed weer is straks, hebben we gepland dat daar zijn hele familie staat met alle borden. Stop. Ik ging te snel. Ja? Roxanne, je moet iets langzamer in het begin en daarna iets accelereren. Oké. Het is heel sterk gefilmd vanuit het perspectief van de patiënt. En dan zie je ook wat voor angst en bedreigingen een patiënt doormaakt. Maar ik zie u niet al dansend door de ziekenhuis rennen. Hoe had hij dat zelf in uw hoofd? Nou, go and see for yourself. De regisseur heeft me de openingsact gegund. Dus ik lig al banend in het zweet wakker dat ik die 2 regels zo goed uitkrijg. Want anders dan moet het hele verhaal weer opnieuw natuurlijk. Dat is ook juist de kick natuurlijk van de hele lipdub. Maar gek genoeg om hem te doen voor Nikos. We hebben ook geen enkele privacy hier. Kunnen we nou niks Even een momentje alleen. Ja. Wat is uw regel, meneer Wismans? My famous lines? Dat ben ik alweer vergeten. Is dat zo moeilijk? Het is enorm moeilijk. En wat is jouw zin? Ik heb overal zin in. Shake your ass, come over here, now scream. Daar ben ik goed in. Het shake your ass of het zingen? Het schreeuwen en het shake my ass. Al die mensen die kwamen voor Nikos, terwijl ik zo goed weet, ik kom zelf uit de verpleging, dat chronisch zieke mensen vaak al hun vrienden verliezen, omdat mensen het heel moeilijk hebben. Het is ook niet makkelijk om iemand tot vriend te hebben die ernstig ziek is of die heel vaak ziek is. En als ik dan zie dat daar 50, 60 mensen zitten die het ervoor over hebben, omdat we dit hem gunnen en omdat we het fijn vinden dat hij nu zo'n lipdub gaat krijgen. Nou, ik heb daarvan genoten van die zaterdag. Ik vond het prachtig. Het is echt een feest. En ook zijn goede vriendin Dennis houdt wel van een feestje. Als cadeautje trad hij op zijn verjaardag in het huwelijk met Nikos. Nou, hij had altijd gezworen dat hij zou trouwen voor zijn 40ste, of uiterlijk op zijn 40ste. En dat was niet gelukt. Dus ja, als goede vriendin offer je jezelf gewoon op. We zijn er helemaal klaar voor. We zijn eigenlijk een verhaal aan het vertellen. Dan komt het ziekenhuis binnen en op een gegeven moment wordt hij geopereerd. En dat is dat Dr. Bibber ding, wat we hier zien. Ik moet Dr. Bibber spelen. Dus ik lig onder een plaat met mijn hoofd er doorheen. En er worden organen uit mij gehaald door artsen. En er staan 2 zusters om me heen om mij te verzorgen. Ja, ik hoop dat Nikos hiervan kan gaan genieten. Laten we eerst de kip eruit halen. Ja. Oké, hartstikke goed. Wat zou jij graag eruit willen halen? Volgens mij is de wekker wel mooi om eruit te halen. Ja? Dat is wel moeilijk. Doe maar weer terug, anders valt het rood erop. Doe je niet meer. Wat er gebeurt is, jij doet straks jouw zin. Je loopt hier vandaan. Loop jij hier tussendoor. Jij gaat rechtdoor. En jij doet de taste the low to the tung. Op die tung doe jij de deur open. Oké. Moet je nou zien, zoveel vrienden als hij heeft. Dat is toch geweldig? Ja. De moeder van Nikos, die gaat nadat zij hier bij het bed is geweest, gaat u als de wie er weer gaan, voor de wie er weer gaan, met de wie er weer gaan. Heel snel daarheen, tijdens de wie er weer gaan. Hoe komt het dat hij zo geliefd is bij de mensen? Bij de dokters is hij geliefd omdat hij nog niet doodgaat. Dus dat is altijd weer een uitdaging. En bij de mensen, bij het personeel is hij geliefd denk ik omdat we hem nooit hebben kunnen betrappen op veel zelfbeklag. Hij is iemand die hulpvaardig is voor andere patiënten, ook als hij het zelf moeilijk heeft. Ja, in alle eerlijkheid, hij heeft een aantal keren aan de hemelpoort geklopt. Met het idee van, nou, we begrijpen het echt niet meer. We zijn de controle kwijt. We hebben de reële kans dat we hem zouden verliezen. En ja, ook dan was er toch altijd wel het vertrouwen. En in die zin heeft hij ook wel dat Grieks, een beetje het geloof in de goden en andere dingen, die hem hielp om door zo'n diep dal heen te komen. Ja.
Helaas is er vaak na een diep dal een nog veel dieper dal waar Nikos doorheen moet. Zijn klachten worden steeds erger. Nou, wanneer ik heel hard gehuild heb, is toen ik hoorde dat hij ook lymfeklierkanker had. Toen heb ik alles bij elkaar geschreeuwd. Toen in november vorig jaar, geloof ik, toen was het even heel erg heftig. En toen kreeg ik hem op een gegeven moment niet meer te pakken. Toen dacht ik al van, dat is wel een beetje raar. En toen bleef ik maar bellen. En toen kreeg ik hem op een gegeven moment heel erg slecht aan de telefoon. Kreunend en dat hij ontzettende pijn had. En daar was ik ontzettend van geschrokken. Want dat was voor mij de eerste reality check van, wacht, het is even... ik wist al dat het erg was. Maar niet dat zo, weet je, dat komt dan binnen. Tina Pomodoro. Τίποτα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα και δεν θέλω τίποτα, δεν μπορώ τίποτα. Allora, καταλαβαίνω. Ναι, και θέλω λίγο μπύρα. Je had wel even mogen oefenen, Lucas. Dat komt er niet echt vloeiend uit. Je weet wat dat betekent, hè? Ja. Dat is hashish. Pino betekent drinken, maar als je dat met sigaretten zegt, dan betekent dat je iets heel anders... Nou, wij zijn wel aanrakerig. Dat is wel... Wij discrimineren niet mannen, vrouwen, dat maakt allemaal niet uit. Precies. Dat betekent bij ons ook heel iets anders dan in Nederland, denk ik. Dat hoop ik wel, in ieder geval. Hallo. Dit draag ik altijd in het weekend. Dat weet hij. Het is heel slecht voor mijn relatie, dit echt. Hoe vinden jullie de sfeer hier? Ja, echt heel leuk. Ja. Gestoord. Gestoord? Ja. Gewoon iedereen is helemaal gek. Je moet er even in zitten. Je kan niet alleen maar even droog je zinnetje doen. Het is gewoon een geheel. En doen de Nederlanders het goed? Ja, best wel eigenlijk. Die dames, de verpleegsters zeg maar, daar ben ik echt trots op. Zo dames, vanavond in mijn appartement. Oké, ik wil graag één antwoord. Zijn we er klaar? Filmen in een ziekenhuis is lastig. Meteen naast de set liggen ernstig zieke patiënten die niets van de opnames mogen merken. Camera loopt. Ik vind het gewoon een hele aparte omgeving. Ik moest ook een paar keer zeggen stil, want ik was vlak naast liggen, dus gewoon mensen... Ik heb dienst tijdens die hele onderneming. Dat is prima, dat kost me geen extra zaterdag. Oh, voor Nikos heb ik natuurlijk graag iedere zaterdag over. Maar... Waar ga je naartoe? Ik ga naar beneden. Ik ga het winkeltje open doen. Ik ga trachten mensen die vandaag komen om met dit gezicht koffie en weet ik veel wat te verkopen. Ik hoop dat het lukt. Mevrouw, ik ben van het winkeltje. Nikos is de afgelopen 20 jaar 57 keer opgenomen in het havenziekenhuis. En daardoor is er een ongebruikelijke, maar hechte vriendschap ontstaan tussen Nikos en dokter Wismans. Kom on. Ik voel een diepe genegenheid voor hem, ja. En dat weet hij ook. Hij kan me dag en nacht bellen. We sturen elkaar gekke sms'jes. En af en toe dan zit hij er doorheen en dan gaan we een biertje drinken. En ja, er gaan ook maanden voorbij dat we elkaar niet zien. Maar er komt altijd wel weer een berichtje. Pieter, ik lig weer voor gaas in het academisch ziekenhuis. En bel ze eens dat ze meer morfine geven. of iets dergelijks. Ja, en gewoon, we hebben het elke keer weer over hoe ongelooflijk het is dat je iemand tegenkomt na zoveel jaar. Die op zoveel punten die je gelijk is. Gewoon, weet je, op heel veel punten. Ook op heel veel dingen gelukkig ook verschillend. Maar dat is gewoon... Ja, dat heb je waarschijnlijk als je op iemand verliefd wordt. Gebeurt dat ook, weet je wel? Dat je denkt van, dit is de vrouw voor mij. Ja, dat heb je bij vriendschap, kan je dat ook hebben. En dat is bij hem en bij mij. Wat zeg je dan? Zeg je van, Nikos, ik hou van je? Ja, maar in het Grieks, hè. In het Nederlands klinkt dit heel anders. Wat zeg je dan tegen Nikos? Nikos Sakapol, weet je wel, in het Grieks. En dat zeggen we de hele tijd tegen elkaar. Als we elkaar zien, dan kussen we elkaar en dan omhelzen we elkaar. En dat vind ik al zo ontzettend mooi, weet je wel. Ik bedoel, daar zit veel meer achter. En goed, we kunnen elkaar alles vertellen en over pijn, over problemen en hij over zijn ziekte. Ook omdat ik al mijn hele leven eigenlijk met het Griekse bezig ben. Dus voor mij is dit eigenlijk een soort van, het klinkt heel zwaar nu, maar waar ik al een beetje op heb zitten wachten, weet je wel. Het klopt allemaal zo precies. Hij moet nog regelmatig laten snijden in die abscessen die hij krijgt. Dan heeft hij wel rare pukkels en puisten. En
vuistgrote abscessen. Het zijn er wel zoveel dat het niet meer echt sexy is op het strand. Ik denk dat hij beter zijn hemmetje aan kan houden. Zo verstandig is hij ook wel, denk ik. Maar ja, er is geen lichaamsdeel aan hem wat niet min of meer verspijkerd is of gesierd wordt door littekens. Ja. Voor zijn 50ste opname was er een prachtig versierd bed voor hem. En het ziekenhuispersoneel stond in de houding voor hem. En zoals we dat altijd proberen te doen, een warm welkom gegeven. Move the piano a bit. Yeah, so this side is higher. Yeah. Okay. Okay, so now we're gonna change all the people around the clothing. So it's gonna be a 10-minute break. Then we're gonna start shooting. Dankjewel. Yeah? But then, you know, really shooting. Het begint erop te lijken, oh jongens. Het gaat steeds beter. Hier we go. Nou, volgens mij, ik heb het idee dat als je een beet houdt... Yeah, but normally it ends up in my face, so I can... Use the short side. Ja, dat was het. Then we're gonna be fine. Oké. Are we gonna go like this? No, we're not. Je moet gewoon doorrijden. Ja, maar dat haal ik niet qua tijd, Sander. Het zijn natuurlijk zussen die ook de bed aan het voeten en te begeleiden. Dus ik denk helemaal niet gek als je iemand hebt die de deur doet, die jou begeleidt om te rijden. Je kan nooit in je eentje de bed voor zo'n bocht maken in één keer. Nee, ja, ik ben nog nooit in een ziekenhuis Dus als jullie binnenkomen, moet ik hem naar voren trekken en naar achteren helpen? Kijk, het hoofd het moet daarheen, maar dat scheelt onwijs. Dus... Hierheen, ja. Ja, precies. Kling, klonk, kling. Hier, dat zou inderdaad heel fijn zijn als je dat kan doen. Ja. Actie. Actie. Ja, Je wordt patiënt hier zo. maar dat zou wel ideaal zijn. Als we het zo snel kunnen doen, dat zou wel mooi zijn. Waarom verdient Nikos een lipdub? Ik vind het een hele speciale persoon. Voor mij persoonlijk, maar ik weet ook voor al die andere mensen. Hij loopt er nogmaals niet mee te koop dat hij ziek is. Maar ik weet dat hij het verschrikkelijk zwaar heeft. En omdat hij niet met de pakken neer gaat zitten. Hij gaat niet in zijn huis opgesloten zitten. Hij doet dingen met zijn boot bezig, vrienden ontmoeten en probeert er zoveel mogelijk van te maken. Nou, iemand die zo beproefd wordt door de natuur en die desalniettemin zijn rug recht houdt, er is voor zijn vrienden en nooit zijn hoofdje definitief heeft laten hangen, dat is een kanjer. Zijn moeder vraagt Nikos met haar naar een elektronica-winkel te gaan. Daar zal de lipdub op alle tv's in de winkel worden vertoond. Hoe zal hij reageren als hij het ziet? Ik vraag me af of hij heel emotioneel wordt of dat hij gewoon onwijs gaat, uit zijn dak gaat gaan lachen. Ik weet het nog niet helemaal zeker. Zoe, ben jij er ook bij? Heb je ook iets nodig? Nikos die houdt hiervan. Die gaat hier ook een feestje van maken. Dat denk ik. Nou, hij zou best heel ontroerd kunnen reageren. Ik ben benieuwd. Hoe dan ook echt. En dat is wat Nikos zeker is. Kijk, die daar. Wat ik weet en daarna dan geef ik... Ja, oké. Die van 350, die vond ik wel aardig. Wat dat er gaat, is het voor 2 meter wel een perfecte afstand, zeg maar. Ja? Een grootte. Ik vind het beeld niet echt mooi. Nee, dat ligt een beetje aan de bron. Dus dit is niet zo HD, nee. Het staat er wel op, alleen het is een wat minder signaal. Ja. Misschien dat ik zal hem even een ander beeld opzetten. Ja, doe dat even. Ja. Nikos weet nog niet dat hij nu zijn lipdub te zien krijgt. 5-2. Ja, dat is wakker. Lijkt Sander wel in. Lijkt Andrea wel. Ja, en dat?
kijken, hè? Leuk, hè? Hey. En dat lijkt de Borga wel. Ja. Wat is het nou voor boeltje? Het is voor jou. Het is voor jou. Ja, Mirjam! Doe maar even 1 stapje naar voren. Doe eens even 1 stapje naar voren. Hey! De zon komt op. Is het toch knap? Weet je wie dat is? Annemiek! Ja, goed zo! Dit is een cadeautje voor jou! Voor jou! Zoals daar, joh. Ja! En dat hebben alle vrienden voor jou gemaakt omdat ze jou zo geweldig vinden. En dat ze vinden dat jij zo goed met je leven en met je ziek zijn omgaat. En zijn er een heleboel die dat voor jou gedaan hebben. De Olympische kampioen niet doodgaan. Moet eerlijk zijn. Wat we deze man allemaal aangedaan hebben in het havenziekenhuis. Niets hielp, organen verwijderen, vreselijke medicijnen. Hij bleef komen. Het is 1 slagerij de Vries en toch staat hij hier nog altijd als een vrolijke man met zijn eigen ziekte, de ziekte van de Wit. Met dank ook aan de collega's in het EMC die hem aan de praat houden. En wij hopen nog heel veel last van je te hebben, vriend. We gaan voor de 1000. Maar best dokter. Hij is ontzettend optimistisch over de toekomst, dus daar kan ik alleen maar naar luisteren. En ik ook, omdat hij gewoon toch met die instelling in het leven staat. En er zijn dagen dat het helemaal niet kan en dat hij op de bank ligt en van ellende niet weet wat hij moet en dat hij niets meer aan kan. Nou, daar moet je even doorheen en dan weer je schouders eronder zetten. En hij leeft met de dag, hè? Dus het is niet zo van plannen maken voor over zoveel jaar of iets dergelijks. Gewoon, we zien wel waar het schip strandt, zeg maar. Ik ben stil. Bijna voor het eerst. En dat is wel... het zijn er veel. En als ik ze zo bij elkaar zie, dan heb ik vereerd. Ja, moet ik zeggen. Bijzonder. En verdiend, jongen. Verdiend.